Marius, vandaag is februari de 11e, buiten nog maar kemmerlich kalt. 30 graden kalt, en met een wind is het 39 graden kalt. Zo, ik dacht dat vandaag waar we binnen blijven en eten werden. Dat is hoofdzaak Marius. Het is nog dies daar buiten, zo vandaag wil ik merken wat we namen Glums koeken. Cottage cheese cookies. So, galletas de cuajada in español. Me imagino. Ja, maar han, ik wil weten wat voor ons maakt brokken. Mijn schwester had zelf het Rezapt opgesteld en wo gevangen. Nu willen we dat nu merken. Er zijn mensen die hier zeggen, oh, mijn mama is maar die heeft dat gemerkt, of mijn grootmama is maar, en zij kan dat niet. Dus ik zei, wat ik ook kan. So, nu willen we dat merken, dat is sehr einfach. De Glums kan je hem stuk kijken, ik heb die 3 Glums, dry cottage cheese. En dan merk je dat. So, ik weet wezen, en dat schmeckt sehr schön zum Tau eten. Entweder bloß mit Greens oder etwas Schmonfett dabei oder mit Schaubeln, besonders mit Schaubeln. Das schmeckt irgendwo schön, so gut Frühstück. Zu Unkas, wenn er noch mit eten will, er nach Schlucken geht, dann der noch ein bisschen. Ist ein Tiet. Dankeschön. Okay, hier haben wir 4 kuffel 3 Glums. Ich habe ein Stück kijken, maar dat een vorm kijken. En hier haben wir 8 Eier. Hier haben wir 1 Kuffel wittet Mehl, 2 teeläppel Salt und Päppa. Wer das gleich kann, das mag, so viel sich dann gleichen, wer nicht gleich, braucht das nicht. Nicht da. Aquí tenemos 4 tazas de cuajada, 8 huevos, 1 taza de harina blanca, 2 cucharaditas de sal y pimienta negra al gusto. Here we have 4 cups of cottage cheese, 8 eggs. This is dry cottage cheese. 1 cup white flour, 2 teaspoons salt, and pepper to taste if you like it. Some do, some don't, and I put it in there. Thank you. Okay, wat we dan doen is, hier hebben we dan de Glums. En dan hier hebben we de meel, 1 kuffel meel. 4 kuffel Glums houden we hier. Dan we den Salt maken. 2 teeläppel. Dan de eier hak je een beetje schleer en dan doe je ook de stot neer. En dan kan je entweder met een lepel of met een hang. Die worden hier dan nu met zo'n stet. Dat fijn deeg hier. Ganz deeg hier, wat we een fijn deeg hebben. En dan peper wil we ook nog maken. Echt lekker peper maken. Als je dat niet. Maar je kan je dan zoals je wil. Nu wordt het deeg hier, dat we een fijn deeg hebben, dan ook in wezen. Dankzij. Nu kijkt maar wat voor smaak het deeg is. Ja. En wanneer je een toastmaat dan is voor je. Jij moet wel een clip met je meel maken. Si es demasiado aguado, le pone un poquito, tantita harina. And if it's too thin, you put a little bit of flour in it. Maar check hem uit. Zeer fijn. Nu gaan we 4 maken en dan gaan we de broden. En gewoonlijk het beste is maar klippet butterbroden dat van de broden. Usamos mantequilla para freírlas. We use butter to fry these. Has a better taste. Thank you. Dankeschön. Okay, dan check hem. Dan nemen we een lepel met Glums, dat is dit. We hebben hier een beetje butter boven, het is met schmutzig. En dit is zo'n pan wat we niet zal ombakken. En dan doe je de klein beetje plat rekken, zo staat. Ja, krijg ze staat. Die worden vielleicht niet alle 100% rund zijn, maar dat is je nog down. Ja, check maar dat. Ja, en dan doen we nog waar eins in staat. Een lepel vol en dan doen we den dus ook zo staat waar een op. En dan direct we de fijn plat. Ja. Krijg ze staat en dan brood we die. Waar die door laten fijn bruin worden. En dan waar die omdraaien, alles ziet ook nog en dat wordt zeer schijn smaken. Wil je toen nog helemaal wezen. Hier hebben we een lepel vol. Dat we den dus staat eruit. En dan spelen we een beetje zo met raam. Je kan je dan proeven, die beetje smaak rund te maken, want die lijven dat moet einfach smaak rund zijn, maar die smaken er weer een krak, ze schijnen ze ook niks zijn. Ja, dus dit wou dat hier dan nu alle vol maken. Zie, kijk hem al dat, bloos perfect. Nu kijk hem al, nu willen we de eerste met omdraaien.
Oh. Kijk de mal dort. Kijk de mal dort. Wat sehr schön schmecken. Und wenn je das angedreht hast, dann kann je wel echt die klein bisschen abdrehen, ein klein bisschen platter merken, was je will. Ja. Oh, das wurde aber sehr fein dann. Fangt an sehr Schmack zu lassen. Ich tue nicht schrecklich viel Fett ein klein bisschen Butter, bloß gerollt und ein klein bisschen schmutzig ist. Das ist alles, was ich tue. Da braucht nicht ein Deipet Fett gebrot. Wil je het nog helemaal wezen, bis we dat schijn geht. Een lepelval is dit. En de bloos is dit naar rond draaien. Kijk maar dit. Dan ga je dat. Zo mooi en mees rond. Kijk maar dat. Ja. Zo einfach erst dat. Ja, en weet dat ze schijn gaat, wordt nog helemaal. Een klaksnap. Ja, dan draai je dat naar rond, zo zaad is naar rond. Nicht all worden. Ja, kijk maar dat. Sehr fein. Ja, nu is also vorig dat haar 4 koffel Glums haar van ungefähr 16 Stück gegeben. Na, da werden wir den mal schmecken. Wir haben hier so eine feine, große Seed Glums keoken. Werden wir den mal schmecken. Das kann man sagen, werden wir dankbar sein. Gott segnet uns alle Dagen. Es ist gut für uns. So, nu werden wir den mal schmecken. Wow! Kijk wat ik me gedacht habe. Sehr schön. Sehr schön. Dat kan je eerst een tijd eten. Dat kan je weer wel kunnen bij de heide salsa even, dat bloos je zo. Met grünstouw eten en schoven. Eerst wat, dat schmeckt allerwegs schön. Wie die in de fridge haben, die hält nicht lang ver. Merkt ihr auch. Das ist so einfach.